Welkom bij het programma Gewest Friesland. Op de Snijntejoen krijgen we al jaren leuke reportages. De Sjens had hier eer Westha in het programma Van Gewest tot Gewest. En dan nemen we zelfs de Friese reportages, want de rest kennen het ze volle skillen. Wij zitten bij Johan van Cetus, die de programmamaker weer. Hast u een idee hoeveel programma's, onderdelen je maken? Hè? Ik weet het net, maar ik denk wel 400. Duizenden. Nou. Nee, maar in totaliteit bedoel ik. Ja, duizenden. Ja. En ik wil dingen in de Noorderprovincie dienen om een collega die het zie ik weer te vervangen. Ik was in Limburg een onderwerp maken. Heel oors. En dan kwam ze in het dorp filmen en dan kwam eruit en daar stier niet een per man. Meneer Van der Zee, we moeten toch even met u praten, want het zou toch een beetje anders moeten. Dat heb ik eigenlijk nooit maken. Hoewel, er komt op een gegeven moment in de West-Rijn. Ja, en dan maken ze een reportage over in een gedeelte van de dorp, dat ik zeg maar zeggen. Nou, het hele dorp. Ja. Want de West-Rijn hier altijd, daar waren we zijn, daar was het mes achter de goal staan bij het voetbal. En herder mijn redder, dat soort dingen. Nou, is dat nou zo? En hoe is het zo komen? Er is een mooi boekje van meester Sikkema. Die een beetje verklaarde hoe het er al hier kwam. Dokter Heun, de dwarfsdokter, kon er een goed verhaal over vertellen. We hebben mij lapkekeerd naar Drachtenwest. Die de tekkers die ze verkeerd hebben, direct in de dooriepening gooien, zodat de door naar dicht koer. We hebben een geheime zenderwest die er nog een soort wie. En we zijn hoe het spoor hier, want de mensen die dus van tevoren iets vertelden, die hingen het nooit over het spoor. Altijd over Baasma en dit en dat. Ja. Dus een paar zei, nou, we gaan nou over het spoor en dan zullen we wel. En dat is die man en die zei, ja, ik ben hier klaar, want ik ken een geitje en een hondje en een kindje haar. En ik ken op mijn hier een pissie. Ja. Nou, dat wie uitstuurt en dat wie dagelijks mis. Hier aan de kant van Westerwijn wie Lilk. Ik denk wel wieken achter elkaar elke keer weer een ACK thuis krijgen. En mijn nijbouw en dat soort dingen erop. Het zwaarwesteinde van nu stierde er dan op. Dus ik weer. Men weer ontevreden. Men weer ontevreden. De burgemeester had proberen mij ontslaan te krijgen om de minister een briefje te schrijven dat dit net koerde. Een geheime zender. Een geheime zender op de televisie. Ik ga zelfs de gelegenheid doen in een vraaggesprek om daarop te reageren. En het is slecht voor de luchtvaart en dat soort dingen. Nou, in elk geval, ik denk, ik moet even lopen maar net heen. Maar het mooie wie, we hadden dus echt een voetbalwedstrijd filmen. Ja, we lieten dit nou net zien ook, maar dat want we even, daar komen we nog wel op, die voetbalwedstrijd. Ja. Maar even op de gevolgen van, 4 jaar later, je dan toch 2 keer weer naar de West-Rijn. Laten we maar even eerst naar de eerste keer zien. En dat had de meidje mij Bornerood. Dit is de actie Bornerood voor een vakantieboerderij voor het geestelijk en gehandicapte kind van meester Zwaag. Ja. Zo'n Jode misschien echt nog een bijdrage aan Jawolle. Jazeker. Ja. Fijn, dank u wel. Van harte bedankt, ja. En succes. Fijn, dank u wel, ja. Wat houdt het in? Waar is dat voor? Nou, dat is voor de vakantieboerderij voor het gehandicapte kind. Het was rond de jaarwisseling en dan hadden wij een gesprek dat het ene beter ging in het leven. En toen kwam het gesprek op de gehandicapte kinderen neer. En toen hadden wij een idee, wij zeiden, waar mogen wij wat aan doen? En dan hebben we wat geld bij elkaar gegooid om een pony te kopen. Momentelijk hebben wij een comité gevormd. Dat bestaat uit 7 man. Ik ben voorzitter van het actiecomité. Ik ben Johannes Elvera, ik ben van beroep riedekker. Dan is de penningmeester, dat is de heer Joep Venema, die is verkoper. En dan de secretaris, dat is de heer Ken van Wiebega, die is schilder. Dan is de heer Jan Veenstra, die is caféhouder. En Fokke Wiebega, die is veehouder. En Tjipke Elvera is ook riedekker. En dan is de heer Dalma, die is opperman. Wij willen nu graag dat er een geldbeen wordt gebracht en het loopt ook wel mooi. We zijn de 20 mil al overschreden. En om dan de aankoop van een vakantieboerderij voor de pupillen van Bornerood te bewerkstelligen. En daarom willen we ook graag dat we van alle kanten hulp krijgen. We hebben inmiddels ook een giro geopend in Zwaagwesteinde bij Rabo. En dan komt het dan mooi, komt het daar binnen.
Bonnie! Bonnie! Hoor een beetje. Paard. Ja, hè? Waar het op paard zitten? Op paard. Dan moet je de baas laten. Hè, maar paard. Zo. Op paard. Moet je maar even haaien. Een lief beestje. Haaien man. Prima. Namens het actiecomité Zwaarwesteinde bieden wij deze pony aan voor uw pupillen. En we hopen dat we er nog veel plezier van mogen hebben. Meneer Venema, ik dank het actiecomité geweldig voor deze aanbieding van deze pony. Als symbool komt er dan nog wat achteraan, heb ik begrepen van Zwaarwesteinde. U zet zich geweldig in voor een eigen vakantieboerderij van ons instituut. En u heeft dan het applaus wel gehoord hoe dankbaar de kinderen zijn voor datgene wat het actiecomité Zwaarwesteinde doet voor ons. Hartelijk dank. Ja, veel dank. Zo, kom eens. Nou jongens, kijk eens. Kijk eens even. Nou. Kom maar even. Nou, kijk eens even. Is dat nou mooi? Hè? Moet je eens even kijken. Vind je dat prachtig? Hè? Een filmpje over een actie van Borderoord. Waarom in de Westerijn, Johan van der Zee. Was ontvangst van als de redder nou? Nee, ik kreeg een telefoontje van een man uit van de Westerijn en die zei: ja, wij gaan actie en dat willen we graag op de televisie. Want dat was natuurlijk echt in de begintijd wie dat zei. Een zaak kreeg extra cachet, had het op de televisie weer. En de Westerijn is een plak dat collectors meer opbrengen dan orenplak. Ja. En die zei, ja, we gaan even met dokter praten. Want ja, je weet echt wel hoe je hier de vorige keer was. En door het dokter zijn er net een minder kerel. Dus zij wilden wel even maar met praten over hun actie. En toen ben ik daarheen gegaan, hebben we in de Hossenbos hebben we maar gepraat. En nou, ze vertelden wat ze dwars doen. En ze nou, wij filmen dat. Ja, en dat weer bij Borderoord. Ja, want wat erger is, en dat zien we nou ook zien later, toen was de hele oorlogsreceptie van Dr. Heun. Ja, daarna je. En dat weer echt fantastisch. Ik ga nog nooit mensen zo bewogen afskeer nemen van een dokter. Dus zullen we er even eens zien? Ja. Dan doen we dat nou. Dr. Heun, het wordt. Dit is de Bruggelenkamp in Zwaagwesteinde, een groot bejaardenverzorgingshuis waar vandaag niet alleen bejaarden naartoe zullen komen. Want vandaag wordt hier afscheid genomen van dokter Heun. Dokter Heun is 25 jaar huisarts geweest in Zwaagwesteinde en veel mensen zullen vandaag van de partij zijn om van hem afscheid te nemen. Dat was eerst helemaal de bedoeling niet, want al eerder dit jaar zou het 25-jarig ambtsjubileum van dokter Heun gevierd worden. Toen werd bekend dat hij weg zou gaan, dat hij directeur zou worden van het ziekenhuis De Tjongerschans in Heerenveen. En nu is dan het afscheid en het jubileum gecombineerd. Een heleboel mensen in Zwaagwesteinde vinden dat eigenlijk maar erg triest. Maar goed, ze zullen desalniettemin vandaag van de partij zijn. Dag, Anne. Ik ben de zoon van hem. Oh ja, je bent de zoon. Ja. De vrouw heeft zo aan. Even. Ja. Gaat anders wel aardig ja, met hem? Oh. Nou, doe hem dan in ieder geval de groeten. Nee, dat zit er ook bij, hè? Ja. Mooi. Nou, ik ga gelijk om wennen. Ja, jongen, die komen wennen, ja. Maar op dit moment, hè? Als ik het doe, dan is die U gaat naar de receptie? Ik ga naar de receptie, ja. En u bent de enige niet. Waarom gaat u er allemaal naartoe? Nou, we gaan daar naartoe om dokter Heun onze gelukwensen aan te bieden. Ter gelegenheid van zijn 25-jarig jubileum ons huisarts hier ter plaatse. En hem te bedanken voor alles wat hij gedaan heeft voor ons, voor de dorpsgemeenschap in het algemeen. En daarna afscheid nemen helaas. Hij heeft een aantal functies gehad, hè? Kunt u een aantal noemen? Dat zijn er vele.
Maar de belangrijkste daarvan zal ongetwijfeld zijn voorzitter van de Vereniging van Dorpsbelang. Het is eigenlijk niet zo vaak voorkomend dat een huisarts voorzitter van de Vereniging van Dorpsbelang is. Ik weet niet hoe het elders is, maar hier is dat wel het geval en al reeds een lang aantal jaren. En ik geloof dat juist een huisarts, als hij er zich voor wil inzetten, zeker geëigend is om deze functie te vervullen. Gezien zijn sociale verbindingen, hè. Gezien ook zijn contacten naar buiten, die je dus nuttig kan maken in dat werk. En de dokter Heun is daar zeker in geslaagd. Zijn medemenselijkheid, die heb ik dus echt ondervonden, ook hier in huis. En ik geloof dat hij dat kan, omdat hij een zekere, ja, toch een zekere stroom heeft om naar binnen te gaan. Maar aan de andere kant, hij is er voor de mensen. Hij ziet in iedereen dus iemand die op hem afkomt als mens, hoe dan ook, niet als patiënt. Hij ziet de mensen niet zo als patiënt. Ik zou haast zeggen, het is een arts, zoals je ze vroeger kende uit de verhalen. Onder het strooien dak, daar woonde het huisartsen-echtpaar. En ik geloof dat het echtpaar Heun, want zonder mevrouw Heun zou dokter Heun niet hebben kunnen doen in Zwaagwesteinde wat hij doet. Je moet heel goed tegen narrien kunnen. Narrien, dat is een hele gezonde bezigheid. Ik herinner me nog best, daar moest ik ook eerst aan wennen. Ik weet nog best dat ik hier nog niet zo lang was en dat ik met mijn Volkswagen van het Heidelaantje in een sloot reed en op de kop in de sloot terecht kwam. En dat toen de volgende dag iemand op mijn spreekuur kwam en zei, nou dokter, dat gaat maar raar praten hoor dokter. Ik zei, oh sa, nou dokter, hier nog wel wat alcohol op. Ik zei, en dat was dus de eerste keer dat ik genard werd en dat had ik gelukkig direct in de gaten. Ik zei, nou ja, ik dacht altijd een half litertje zo voor het eten kan geen kwaad, maar het kan toch kwaad. En dan is er verder niks aan de hand. Ja. Hé, wat gaat het ineens hard. De humor. Als er niet meer gelachen wordt in het leven, dan kun je er eigenlijk wel mee ophouden. Want dan is er niks meer aan. In het huwelijk ook niet trouwens. Je moet wat om elkaar kunnen blijven lachen. Ik vond het hier altijd wel geweldig wat je in Zwaagwesteinde deed. Ik vond het ook altijd zo mooi als je het spreekuur had. Dat was de ene keer ook veel gezelliger dan de andere keer. Dat hing er maar net vanaf wie er in die wachtkamer. Er hoefde maar één figuur te zitten. Als Ritske er zat, of Tjeerd, of Luwe, of weet ik het wat. Dat kon je zo merken, dat waren geweldige hulpkrachten voor mij. Dan ging ook alles gezelliger. Dan kwamen de mensen gezelliger bij je binnen. Ja, dat was gewoon vrolijker als ik daar de tent echt goed hoorde los. Ik dacht, nou, dat wordt een goed spreekuur. Maar als je daar in de verte zo'n zwijgende meerderheid, zeg ik al, ik begin al over de politiek, maar zo'n zwijgende troep zag, dan dacht ik, nou, dit wordt een moeilijke en zware morgen. Ja, zo'n beetje maar erin. Ja, als je dat binnen gooien. Nou, we beginnen weer met die sporen, jongens. Er kwamen meer dan 1000 mensen naar het jubileum en afscheid van dokter Heun, die 25 jaar geleden eerst de grote, boze dokter werd genoemd. Nu leidde zijn populariteit ertoe dat de zaal alle belangstellenden niet kon bergen.
zodat een gesloten tv-circuit uitkomst moest brengen. Ik geloof dat je als mens dus ook volkomen eerlijk moet zijn. Dat als je wat hebt, dat je dan ook het andere moet vertellen. Dat je dus je baas niet mag. Dat je werk hebt wat je niet ligt. Dat je ruzie met je vrouw hebt. Dat je moeilijkheden met je kinderen hebt. Ik geloof dat dat erg belangrijk is voor een dokter om dat te weten. Maar men komt daar vaak met een klacht als hoofdpijn of rugpijn. En dan weet men eigenlijk wel dat dat niet de werkelijke kwaal is, maar dat het ergens anders zat. Er waren natuurlijk ook mensen die opgelegen mij bedrogen. Die heb ik dan ook proberen te ontmaskeren. En dat waren dan ook de momenten dat ik waarschijnlijk de grote lullijke dokter weer. Ik heb daar nooit spijt van gehad dat ik dat geweest ben. Ik geloof dat dat alleen maar gezond was en ook zijn nut later heeft afgeworpen. Dr. Heun is al weg uit Zwaagwesteinde. Werkt al als medisch directeur in het ziekenhuis van Heerenveen. Hij noemde bij zijn afscheid de 2 belangrijkste redenen om weg te gaan. Nou kunnen ze allemaal gezegd hebben dat ik zo'n beste jongen was, maar dat was toch ook echt niet zo. Ik ben ook een egoïst. Ik ben ook niet in staat om uitsluitend aan een ander te denken. Ach, als je 54 bent, dan is de zomer van je leven toch wel zo'n beetje ten einde. Dat wil ik nog aan andere dingen toekomen, dat ik dan iets anders moest gaan doen. En ik vond dat ook een plicht ten opzichte van mijn vrouw en tegenover mijn kinderen. U bent zo bij de mensen overgekomen. Als er blijdschap mocht heersen bij een patiënt of in een huishouding, dan voelde men dat u blij mee was. Was er droefenis, ernstige ziekte of nog erger, dan voelde men dat het geen plichtpleging was als u uw medeleven betuigde, maar dat u dan ook werkelijk uw medeleven innerlijk betuigde aan hen. Wij konden, en dat wil ik hier wel eerlijk bekennen, daar in het laatst niet zo goed mee tegen als in het begin. In het begin heb je een zakelijkere verhouding en later krijg je een emotionele binding, een soort vriendschap. Toen hebben wij vaak tegen elkaar gezegd, wat is het toch afschuwelijk dat we steeds opnieuw weer afscheid moeten nemen van mensen die ons dierbaar zijn. Ik dacht dat dat ook een gegronde reden was om op een gegeven moment te zeggen, als je het 25 jaar gedaan hebt, laat nu maar eens een jongere arts het overnemen. Dit betekent dat het dorp Zwaagwesteinde u aanbiedt een vliegreis naar Amerika. U kunt daar huren een motorhome, dat is een kampeerwagen van alle gemakken voorzien. Daar mag u 4 weken mee crossen door Amerika. U krijgt daar voor ons aangeboden een cheque van 6500 gulden. Heel erg bedankt, Zwaagwesteinde en alle mensen van Zwaagwesteinde. U hebt ons als gezin, mijn vrouw en mijn kinderen en mij ontzettend veel gegeven. Waarvoor mijn hele grote dank.
Dokter Heun gaat voort uit de West-Rijn. Echt een dwarfsdokter die daar tussen had, hè? Ja, hij is, daarna is hij directeur van het Jonge Schans geworden. Maar nee, die man wie dat werd het eerste programma maakte, vertelde ja, ik weer hier naar me correct en kwam ik bij mensen en toen zei wat had dokter een mooie jas aan. En toen wist hij al zelf van de wedstrijd dat is wel een keerpje. Dus ja, dan pas je daar tussen. Ja, en ik weet nog van die keer dat er ergens een soort een wierte van de tram, een soort wiert spoor door de zeel hier naar dokter toe. Nee, dat vond ik echt slim. Hè? Dat is, dat waren de figuren die bepalend waren in zijn werk. Dat maakt het wel maar heel mooi natuurlijk. Ja. Dat wie ik te zien in het feit dat er Saorski in naam was van deze man. Hij kreeg een reis. Het komt er niet in, komt het dan weer. Ja, alles komt weer boven. Dat je, jongen, nee, dit programma Gewest Friesland, wat gaat over de reportages zat van Gewest, het Gewest die uitstuurt had. En wij zijn er na een week weer met datzelfde programma Gewest Friesland.